Ik zie de skippers een beetje verdriet hebben. Ik dacht, misschien kan ik er eenvoudig wat ontwaan. Het wordt stil in Friesland deze zomer. Alle evenementen die de vergunning nedergaan, worden rond 1 september skrost. En toen kwam ik op het idee, nou wat kan je beter aan skippers Jan als een scootje. Dus dat is eigenlijk dat ik een beetje toch, nou, maar wel een beetje sociaal gevoel voor hun heb. Dus jou dachten, ik maak je een cadeau voor die man. Ja, ik maak je een cadeau voor die man. En dat hopelijk, ze weten er nog eigenlijk niks van. Dat komt nog. Maar ik denk wel dat ze een beetje verrast zijn als ik hiermee omkom. Ga je al altijd schilderen? Nee, dit is mijn eerste schilderopdracht. Als ik nou eens zie wat mooi als ik dat ken. En dat ik dat op deze leeftijd nog doe. Dat vind ik, dankjewel. Want hoe oud ben je al? 83. Die binding met die scootjes, waar komt die bij? Ik weet het niet. En ik mocht mij vanuit Aardige met het schip van Auke Neeltje om bieten te halen. En de man die het bieten op een boot kroorde, die ging vooruit met de kroode de boot op. En dan kipte ze in rom en ging ik in die kroode zitten. En dat hield die man net in de gaten. En hij had weer boetenboord en ik ging met de kroode al tussen wal en schip in. Ze hebben me weer uitvisken en ik kwam boord en toen zei Neeltje de kleding uit. En ik kreeg een onderbroek van Neeltje aan. En dat is een bijzonder onderbroek, dat weer een moolzak van Woudersmool. En je zit er op het scootje. En wat voor scootje wordt dit? Dit wordt een scootje van TV Friesland. Dat wil ik graag aanbieden aan TV Friesland. Speciaal voor u? Ja. Helemaal speciaal maken van TV Friesland. Oh, wat aardig. Ja, maar meestal moet wat aardig wezen van elkaar. Nou, Ja, vind je dat belangrijk? heel belangrijk. En ik vind dat in Friesland nog meer te vinden dan ergens anders. Want de wereld wordt steeds harder. En we moeten maar wat zachtere, maar beter begrip van elkaar.